Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijsma en Wierda Partners Vermogensbeheer. Welkom bij het Cambuurjournaal. Cambuur moet alweer rap aan de bak, want de winterstop is heel beperkt. De wedstrijd in Eindhoven zit op het programma. Op 1 januari, de eerste dag van het najaar, waren de spelers in de technische staf alweer op het stadion aanwezig om te trainen. Na een hele korte periode moesten ze alweer aan de bak. Altijd even de vraag voor zelfs, hoe is dat vallen? Zo'n petit weer beginnen, zo'n korte winterstop, zo'n hele lietse vakantie. Ja, het kind het hoors, maar hoe viel dat? Toch wel lekker dat we een paar dagen vrij kregen. Alleen maandag 28 zijn we weer gestart. En ja, als je eenmaal weer start, dan wen je er ook snel aan. Dus ja, niet zeuren, maar gewoon weer lekker voetballen. Maar hoe belangrijk is dat in zo'n seizoen dat je even 5-6 dagen even ietsje gas terug kan nemen? Ja, goed, heel goed denk ik. Het is sowieso lekker voor iedereen dat je even de druk eraf, even met je familie kan zijn. Alhoewel dat ook in ja, beperkte mate moest natuurlijk. Maar nee, lekker goed voor het seizoen denk ik. En iedereen weer fris en iedereen weer zin in, dus goed. Ja, eigenlijk heb ik geen winterstop gewoon. Maar die 5-6 dagen gaan goed in. We gaan het weekend even ik ben het gek dat het ook wordt. We even de echte, de finesse iedereen wat ouder, maar er hindert niks. Hè. We zitten hier op een stop en dan mag ik gewoon punten pakken. Dat heb ik die in. Daar heb ik op inzet. Ik zei ze jongens, we laten het even en we pakken de punten. Maar we gaan als team weer even een mooie weekend ervan maken. Dat we weer aan het voetballen komen. En dan zelfs even zien naar de selectie. Want ja, er kan van alles gebeuren in zo'n kwarte winterstop. Het is crisis, je zak je even wat voort misschien. Of bleef je juist hyperscherp. De vraag is eventjes, hoe staat de selectie ervoor? We hadden 2 jongens met coronageval en ja, en wat blessures. Maar dat jet ik een beetje bij deze tijd. Dus bij de clubs ik een protte hamstrings. Daar hebben we gelukkig gauw een klopje. Daar hebben we net les van, maar daar is wel wat blessures. Nou ja, maar dat jet bij het seizoen. Maar er zijn dan 2 jongens die om zo te zeggen net door de test komen binnen of maakt ze in quarantaine omdat er Nee, die binnen gewoon net. Die had dat gewoon. Hè. Dus ja, daar haast dan met de meisjes. En de meisjes is net met z'n druk om. Het is wel even vervelend voor de jongens zelf, maar de meisjes is net z'n druk om. Geen probleem voor de basis, Snijn. Nee, we hebben gewoon een prachtige ploeg. Dus daar geven we een spelen. En we hebben nog steeds genoeg jongens. Dus we kunnen kiezen. In principe kan Cambuur dit weekend ook nog in het bezit komen van de tweede periodetitel. Dat hing het wat van de resultaten af van de orenclubs. Maar ja, een periodetitel, zo hebben we er al in. Telt zo'n tweede dan nog? Ja, voor mij worden we worden die tweede periode winnen. Hè? En we kunnen zien wat er zaterdag gebeurt. Dan is Almere de Graafschap. Ja, als er een gelijk spul is en wij winnen, dan hebben we hem. En dat vind ik hartstikke belangrijk. Want dat is een bevestiging van hoe we bezig zijn. En dan geven we voor de tweede periode, waar we weer in mei draaien. Hè? Dan moet je zien als al die periodes winst. En ja, dat zal net altijd lukken. Maar je moet voor jezelf die doelstelling hebben. Oké, deze periode houden we door mei. Ik hoop dat we hem winnen, maar dan moeten we de volgende weer winnen. Hè? Maar het allerbelangrijkste is dat we goed starten. Voor ons is het natuurlijk, het is goed als je, ik hoop dat ze alle 4 winnen, want dan betekent dat je uiteindelijk bovenaan staat. Maar voor ons staat er niks extra's op qua prijs, want ja, die hebben we al gehad. Dus die gaat dan naar de nummer 2. Maar het is altijd leuk ja, om aan het eind van het seizoen terug te kijken van we wonnen allebei de periodes. Dus dat is voor ons zelf wel leuk, eigenlijk een leuke bijkomstigheid. En dan gaan we naar Eindhoven, want dat is Snijn, de tegenstander van Cambuur. Dat is een ploeg die het in de middenmoot opereert, maar voor elke tegenstander, en zeker in het Jan Lauwe stadion, net een makkelijke tegenstander is. Het is gewoon zo het is. Het is het cliché van het jaar 2021. We broeken hem direct maar ik zou zeggen, toch, Eindhoven uit, altijd lastig. Ja, dat is een lastige tegenstander. En dat zeg ik elke week. Hè. Maar dat is ook elke week zo. Want als je nu eens kan teams krijg iets meer. Nou, en ik vind dat Eindhoven die zit in het linkerrijtje. Die heeft een goed seizoen. Ja, zit er goed op. Hij heeft een aantal goede spelers. Een keeper die van achteruit goed voetbal kan. Hier ik nog wel bekend. Nee, het is gewoon een lastige tegenstander. Dat ben ik ploeg die daar punten verspillen. Maar het wordt voor u zaak om ja, dat we het voetbalniveau weer omhoog brengen. En dat we dan zo snel mogelijk de punten pakken. En daar hebben we voor hiervan leerd dat we... Ja, het komt dus net aanwaaien. Hè? En we weten nog ook dat we, wat een keer net prachtig voetbal is, dat we het maar gewoon het werkje of dichtzetten of kunnen we ook wedstrijden winnen. Nou, dat vind ik wel heel mooi. Ik denk dat ze ook willen voetballen. Ja, ik denk dat ze ook wel een bepaald plan tegen ons zullen maken. Iets anders dan normaal, denk ik. Want dat doen eigenlijk de meeste tegenstanders op het moment. Dus ja, daar gaan we morgen met z'n allen naar kijken wat we kunnen verwachten.
Erik Schouten. Hij stiert gewoon in het centrum bij Kelvin McIntosh. Doken Smit en Sambisa op de flanken. Middenveld Paulussen, Jacobs, Hoedemakers voorin. Kallon, Muren en Korte. Het is de opstelling zoals we die kennen van Cambuur. Ze beginnen redelijk volslijn aan de wedstrijd. En dan is het oppassen geblazen. In de 4e minuut al hier Korte met de prachtige stekbal op Paulussen. Die houdt het oer zich. En dan is er uiteraard, zo ik ga zeggen, de spits van Cambuur, Robert Muren. En hij tikt hem binnen. Binnen 4 minuten zit Cambuur op een 1-0 vastsprong. Hier het prachtige baltje van Korte. Het oerzicht van Paulussen in de intikker van Robert Muren. Dit is een prachtige beweging van Isaac Kallon. Er wordt de onval opzet, trok Sambisa. Gaat hij naar Jamie Jacobs. Is het vromkoppen van Korte in. Oh, wat een doelpunt is dit. Prachtig op een ei Robert Muren. Binnen 16 minuten zet hij Cambuur op een 12-0 vastsprong. Maar hier begint het al heel mooi te worden. En het wordt stadig al mooier. Prachtige voorzet van Jamie Jacobs. Het oerzicht in dit geval van Giovanni Korte. En uiteraard zit Robert Muren daar weer. Hier is Sambisa, die stuurt Kallon voort. Nou let even op, want hij breekt Hassi Poort. Maar hij zit er wel in. Het is een meest curieuze doelpunt die je ooit in het betellen voetbaltjoen had, denk ik zo'n beetje. Want hier, hij stroffelt gewoon. Ploeps, de gaat. Oh, hey, ja, zit erin. Het is een doelpunt, hoe is het mogelijk? En daarmee pakt Cambuur de 3-0 voorsprong op wonderbaarlijke wijze. Nou ja, Eindhoven, dat is verdedigend. Dat hebben ze jongen een kwetsbaar. Maar onvallend ben ze wel goed. Het is een prachtig tekpaasje van Jens van Son op de voortsprintende Joey Slegers. En die maakt het er dan 3 in van. Dat is toch even een domperke van Cambuur. Maar het is wel een prachtig doelpunt van Son en Slegers. En die lid dan de keeper van Cambuur, Koonsleers. Hier is de corner van Hoedemakers. En waar hebben we daar? Daar hebben we Kelvin McIntosh. Jawel, de centrale verdediger. Hij scoort weer in Eindhoven. Dat hier die vorige hier rek. En hij brengt de stand op Fjouwerien van de Ljouters. Hij kan er redelijk vrij inkoppen, maar we constateren. En hij lid de keeper Ruud Swinkels, Koonsleers. En zij is het Fjouwerien van Cambuur. Oeps, dit is een foutje van Amevar, centrale verdediger van Eindhoven. Die zet Muren aan de kant. En wat doet dan Skeertje Blank? Die houdt reert. On Amevar. Mavuna Amevar. Maar er in de 26e minuut hoor. Nou ja, eerst dit gepruts. En dan deze ingreep op Robert Muren. De stier nog een verdediger in het centrum. Maar hij maakt er maar reert hoor. En dat betekent dat Eindhoven met Sierma verder mat. Ja, dan ga je het in de pocket zoen je ze kennen. Dit is een schot van McIntosh. En die wordt onreglementair opblokt door Pijnenburg. En dan zei Skeertje Blank, ik jou weer een penalty. Dus even zien wat er gebeurt. Ja, hij rekt hem stevig. En dat is van invloed op het schot van Kelvin McIntosh. En dus mijn Muren onlezen voor zijn 3e doelpunt in deze wedstrijd. En als hij hem maakt, en dat doet hij, dan is dat nummer 18 in totaal. En daarmee is hij de topscorer van de keukenkampioen-divisie. In Sappak Cambuur in een spectaculaire eerste helft een 4-4 vastsprong. Nou ja, en dan maak je de tweede helft nog. En dan weet je dat de focus wat omleeg gaat. Dat Eindhoven met Sierman beziekt het om er wat van te maken. Maar ja, Giovanni Korte die had al een paar keer aan de basis van een doelpunt staan. Hier komt een mooi schot. En de rebound nog eens een keer van Doken Smit. Gaat er net in. En zo zak het die tweede helft starig gewoon wat voort. Kan Cambuur het net echt meer maken in de zien van Eindhoven. Komen we zelfs echt net echt in de problemen. Hier nog eens een keer op een nij Korte. Maar de oorname is net goed. Hey, is dat Hens? Ja, zwart Keertje Blank, dat is Hens van de verdediger van Eindhoven, Jason Bourdou. Maar dan even Noisjen. Nee, het is Hens van Giovanni Korte. En waar zocht dat dan? Waar is de man die ter de blik op had? Hij, daar Onaline, Patrick Inia uit Gietjerk. Die zei in Blank, foute boel jongen. Het is Hens aan de andere kant, maar het is een vrije trapje aan Eindhoven. En dat docht hij dus. Prima schoen van Patrick Iniak. Schouderklopje van Henk de Jong. Ken Leijen bij 4-4. En dus is dit de goal die net trok gaat. Deze goal gaat wel terug. Het is Bogaerts die uiteindelijk de intikker van zijn rekker neemt. Nadat eerst nog Sonny Stevens een goede redding had op de doellinie. Maar dan is het Bogaerts, de invaller aan de kant van Eindhoven, die het 4-2 maakt. En zo had Cambuur een 1-0 even staan in de tweede helft. In de 10 van Eindhoven. Maar dat poetst die geweldige eerste helft bepaald net voor. Dit is een prachtige actie van Joey Slegers. En dan het schot van Slegers. Krult krijgt net goed genoeg. En Git dus nice. Nog wel een cornerrek voor Eindhoven. En daar is misschien nog wat te heilen voor de ploeg van Ernie Brands. Dus dit is mooi, hè? Laat hij toch even 12 man staan. Kelvin McIntosh in Doken Smit. En dan komt er de voorzet en die wordt nice kapt. Er zit wat frustratie in deze knaltje in de PLO. Maar de voet, die knal is van Hugo Botermans. Maar het jouwt hem al hier niks meer. Is kan Cambuur nog 1 keer beziekje om nog wat meer van die scoren te maken. Maar
Ja, dit stekbaltje van Antonio is eigenlijk symptomatisch van die tweede helft. En dan eindigt de wedstrijd op 4-2. 4-2 overwinning van Cambuur. Een prachtige eerste helft, matige tweede. Maar het eindresultaat, dat moet er wezen. Ja, echt heel knap. Hè? Dus een team, Eindhoven, wat echt... maar een team wat echt goed voetbal speelt. 1-op-1 speelt ze nu. Als je nou elke tegenstander, een jonge Ajax, die is ook heel goed. Ja, dan gaan wij een perfecte eerste helft spelen. Dat is echt top. We hebben we heen willen. Nou, dan geven we morgen weer met verder op de training. Hè. Bij Shanna we er beter in worden. Nou ja, de tweede helft weer wat minder. Hè. Dus, maar... Dat vind ik een understatement. De tweede helft weer wat minder. Ja, dat hier eigenlijk in verliezen maar 1-0 van Sierman van Eindhoven. Ja, maar even terugkomen op de eerste helft misschien wordt het beste van het hele seizoen. Ja. Dus, en er zit 4-1 voor. En dat mag net, maar dan gaan jongens die positie erin. Ja. Maar de goals, de 1-0, 2-0, ja, is wereldgoal. Wereldgoals. We hebben van de week, of vorige week alleen fort mee begonnen. Op de helft van de tegenpartij aanvalsvormen. Van de week verdedigingsvorm, opbouwvormen. Ja, dat is juist mooi waar we rondkomen. En daar geven we mooi mee verder. Het is jammer dat we de tweede helft net Alves in Alves spelen. Want dan zetten zij wat dicht in een kerstboom. En dan mag je de zijkanten. Ja, dan mag die zijkanten wel breed bloeien. En dat dienen we eigenlijk net goed. We spraken met jou over het aantal doelpunten wat je nog wilde maken. Je zei ik wilde in ieder geval 16 maken. Je staat nu op 18. Je bent de topscorer van de keukenkampioen-divisie. Hoe voelt dat? Ja, ik heb mijn doelstelling dus behaald. Dat kunnen we wel zeggen. Ja, je zei van 16, maar nou ja, 18-3 erbij, dat is toch heerlijk? Ja, absoluut. Absoluut. Maar vooral de manier hoe we de eerste helft spelen. En dat we hier gewoon even de 3 punten pakken in een belangrijke wedstrijd in het nieuwe jaar. Ja, want ik kan me zo voorstellen dat je gisteravond even hebt gekeken op zijn minst naar de uitslag van Almere tegen de Graafschap. Als je kijkt naar de nummer 3 positie, dan zijn deze 3 punten geweldig belangrijk. Want je komt op 11 plus doelsaldo misschien wel 12 doelpunten voorsprong. Het is een gouden weekend. Ja, nee, absoluut. En dat wisten we ook voor de wedstrijd. Dus ik denk dat we daarom zo goed zijn begonnen vandaag. Ja, want je begon echt goed. Het liep als een tierenlier hè, in aanvallend opzicht. Ja, en dat komt ook omdat Eindhoven... ze wilden snel doorstappen met centrale verdediger. En ja, daar waren wij iets te slim in af. Ja. En dan, dan staat het 5-1 bij rust, zeg. Een tussenstand van 5-1 bij de rust. Dat is bijzonder toch. Hè? Dat maak je niet alle weken mee, hè? Nee, absoluut niet. En dan krijg je die mooie praatjes van er moeten er 3 bij. Maar ze zouden eigenlijk een nieuwe regel moeten maken dat je gewoon dan mag stoppen en 3 punten meenemen. Want de tweede helft was natuurlijk niet best. Eventjes naar de wedstrijd van Juster Jong. Hester Nation, naar de Almere de Graafschap? Ja, ik naar Sjoen. Net alles. Want ik vond het net zo'n leuke wedstrijd. Maar dat had ik met het veel te maken. Dat is moeilijk voetbal. Ik voor de thuisclub, maar ik voor de Graafschap. Ja, ik vond de eerste helft gelijk op gaan. De tweede helft de Graafschap beter kansen. Ja, en dan valt er toch op zien de Graafschap. Valt er voor Almere. Hè? Ja, dat gaat is nou over punten. Ja, hoe schuurt het je nou? Hier is het hopen op verlies van de Graafschap. Omdat dan het gaat maar de noemen draaien. Maar liefst Alve plus doelsaldo eigenlijk 12 is. Ja, ik wil eerlijk ben. Als je gun de Graafschap, ik kan het praten. Alleen ja, ik show naar jezelf en het derde plak. Het derde plak is, ja, daar mag je net staan. Nee. Zo simpel is het. En daar show ik naar. En ik speel hier meer goed West. Ja, maar zo ik wil graag die periode nog winnen. Die periodetitel die is ik nog gewoon te verdienen. Alleen die krijgt Almere dan volgens mij. Ja. Maar die wil ik voor graag winnen. Nou, die wint hij dus net, maar Cambuur zit wel bovenaan. 46 punten uit 18 wedstrijden. Almere zit hij op het vinkentouw, 43 uit 18. NAC Breda in de Graafschap, nog beide op 11 punten. Want ja, de Graafschap liet punten lezen. Dat docht Volendam, dat NEC. Is het een prachtige middag voor Cambuur West Arroen Snijm. Dat recht nog altijd onderaan, maar 11 punten uit 18 wedstrijden. 3 mooie punten in de eerste wedstrijd van 2021 van Cambuur. Eindhoven uit. Altijd lastig, maar wel 3 punten in de pocket. Cambuur leidt nog altijd op kampioenskoers. Kom maar de vreed. Dan is de eerstvolgende wedstrijd van Cambuur in het eigen stadion. Is dan de topper in Volendam het affiche. En dan ben wij de verzeld sneur weer, maar een nieuw Cambuurjournaal. Graag gedaan. Het Cambuurjournaal waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma en Wierda en Partners Vermogensbeheer.